Het is, even kijken, 8 maart, 10 uur, 9:15. En we hebben een relatief korte etappe vandaag. Maar we komen wel in Portugal uit. De rit is 384 kilometer. En dan komen we net over de grens in het plaatsje, hebben we uitgekozen op de kaart. Elvas, Ton? Is dat goed? Elvas. En daar blijven we ook 2 nachten. Tenminste, als het een leuke camping is. En daarna gaan we naar de Algarve. En dat, als we daar in de Algarve zijn, dan blijven we daar zeker een week, denk ik. Yes. En dan hoop ik dat het daar wat warmer is. We hebben net getankt. Ik heb nog nooit zoveel geld betaald voor 1 tank. Terwijl het in Spanje is. In Nederland is het nog veel duurder. Het is hier 1,75,9. Jongen. Ik heb iets van 130 euro betaald. Hij was ook bijna leeg hoor. De tank. Maar we kunnen weer. En we gaan vandaag naar Portugal. Het weer in Spanje is erg slecht. Dat in tegenstelling tot in Nederland. En daarom hebben we besloten om onze plannen te wijzigen. We gaan niet eerst naar de Costa's, maar we gaan meteen richting Portugal. Hier komen we bij de grens van Portugal. En we moeten meteen de klok 1 uur naar achteren zetten. Deze camping hadden we uitgekozen, maar we moesten wachten tot 3 uur Portugese tijd. En dat duurde ons veel te lang. We komen hier bij de Portugese peage. We hebben een tollbadge. Met welk poortje moeten we nou nemen? Deze kennelijk niet. Hij gaat niet open. Je moet het poortje hebben met het teken van de Via verder erop. Zo ziet dat eruit. Allemaal camera's en dan kun je doorrijden. We gaan naar een andere camping. Puro Alentejo. Die is niet ver van de vorige. Hij ligt helemaal buitenaf. Als dat iets betekent. Holy gosh, joh. Zit de receptie? Oh mijn god. Hier is receptie. We bellen aan bij de receptie. En dan komt de eigenaresse, Paula, om ons rond te leiden. Hier zie je onze route. Het gaat van Tordesillas naar de grensplaats Bonagos. We krijgen een grote plek. En we gaan voor het eerst deze vakantie lekker in het zonnetje zitten. Zo, dat is een verandering. Dor inconfessável, presa na garganta, rezo em voz baixa, ninguém se levanta. Adeus em Alfama, eco na calçada. Gisteren was mijn uitzicht vanuit het bed nog 1 groot zwembad. En nu is dit mijn uitzicht vanuit mijn bed. Heerlijk. 's Morgens om 9:30 komt de groenteboer langs. En naast ons wordt gesnoeid. Volg deze weg 130 meter. We moeten deze weg 130 meter volgen. Het is 10 maart. Ja. Je En bent lekker ook- weer. En lekker weer. Nou, een beetje fris wel. Jawel, maar het is droog. Dat Dat- is voor ons al heel wat. Ja. Toch? Maar het wordt beter, hè? Ja, absoluut.
We gaan lekker wandelen. We gaan een heel lekker stukje lopen. Weer via Komoot. Wordt altijd leuk. Wordt altijd goed, joh. Ja. Maar ook hier in Portugal heeft het enorm geregend de afgelopen week. Wil je nog een camping beginnen hier? Of misschien een mooie villa neerzetten? Is allemaal gewoon te kopen hoor. Kijk, dat ding dan moet je even afbreken. En dan zet je er een fantastische mooie villa neer. Altijd zonnig hier. Tenminste, dat zegt de camping-eigenaar. Maar dan komt er een snel stromende sloot met water. Waar we niet overheen kunnen zonder dat je natte voeten krijgt. We stoppen dus hier en keren weer om. Maar we hadden eigenlijk door moeten lopen. En dan heb je een prachtig rondje. Inclusief uitzicht op een oude Romeinse brug. Op Google Earth zie je hier een mooie opname van onze camping. Midden tussen de olijfbomen. Lekker rustig. Prachtig. De zonnebril moet op, eigenlijk. We verlaten deze prachtige camping. Ik heb afscheid genomen van de eigenaresse, Paula. Kostte €25 per nacht, dus daar kun je helemaal niks van zeggen. Ze zei over, nou is het mooi weer en dan ga je weg. Want het is nu prachtig mooi weer. 14 graden met een felle zon. Jongen. En het is 10 uur. En het is nu 8:10. Ja, dat wordt een mooie dag, jongen. Camping Puro Allegento. Alentejo. Puro Alentejo, ja. Van Paula en Bobby. Van Paula en Bobby, ja. Nou, dan gaan we helemaal naar de Algarve. Dat duurt nog even, 3,5 uur rijden, zegt hij. Dan gaan we naar de camping Torres Campo. Dat is totaal het tegenovergestelde van deze camping. Deze camping is rustig, mooi, schoon. En ja, we gaan nou zeg maar naar een camping, daar zit alles in. Super. Ja, alles. Maar goed, we blijven daar een week, we hebben daar gereserveerd. Verheug ik me ook op. Lekker voor de afwisseling. Jazeker. Dus ik ga nou gas geven, Ton. Oké, wedstrijd. Naar de wedstrijd. Links in de bomen zie je ooievaars. Die ons uitzwaaien. Kijk, hier zit er nog één. En voor de rest rijden we via de autobaan richting de Algarve. Tanken in Portugal is duurder dan in Spanje. Hier betaalde ik €1,99 voor een liter diesel. Eerst gaat het richting Lissabon en daarna gaat het naar beneden, naar het zuiden, over de A7. Allemaal peage. De camping ligt helemaal in het uiterste zuiden van Portugal, de Algarve. Het ligt dicht bij het strand en de Atlantische Oceaan en het behoort tot de keten Yellow Village, een luxe Franse keten van campings. Gekocht bij de Intermarché, 2 van die fantastische spiezen op dit kleine barbecue'tje. Een van de mooiste aankopen die we ooit hebben gedaan tijdens de camper. Kunnen we lekker buiten doen. Morgen gaan we vis erop leggen, denk ik. Even proeven wat voor vlees dat is. Gefeliciteerd nog, Tom. Dankjewel, 12 paarden. Ja, wat een herrie. 73 kaarsjes uitgeblazen vanmorgen. En je zult het niet zingen? Nee, hè? Nee. Maar we zitten hier in Lagos, in Torres Campo. En het is heerlijk weer. Dus we gaan een flink stuk lopen naar een stadje Lutz met een hele mooie boulevard en een lekker strand en heerlijke terrasjes. Dus vandaag komt echt wel goed. Dat denk ik ook. Ja. Ja, ga je mee? Ja, ga ik.
Te voet ben je in een half uurtje in Lutz, ook wel bekend als Praia de Lutz, een toeristische badplaats. Het Witte Kerkje, of officieel Kerk van Onze Lieve Vrouw van het Licht. En er is hier een heel groot verschil tussen eb en vloed, ruim 2 meter. En daar in de verte zie je een strand en ook een prachtig mooi uitzichtpunt met de naam Roccia Negra, de zwarte rots. We lopen richting het strand. Deze blauwe vlag betekent dat het strand voldoet aan strenge eisen. Veilig, bewaakt en je kunt er goed zwemmen en surfen. Terwijl Tony een stempeltje zet, gaat het jongetje daarachter oefenen met golfsurfen. En dat doet hij aardig goed. Iets verder weg zijn de golven wat hoger en zijn de surfers wat volwassener. Maar beter, dat weet ik niet. Ik was me net even aan het omkleden. Ik kreeg bezoek. Oh, En dat was namens de hele team van Tourist Campo een hele fijne verjaardag, mevrouw Temmink. wat leuk. Ja, vind ik wel leuk, tuurlijk. Lekkere bonbons. Ja. En hoe weten ze dan dat je jarig bent? Ja, ik denk dat ze wel in de papieren kijken van ons. Oh. Nou Tom, cheers op je verjaardag. Proost. Mooie herinnering aan Schotland. Ja, Eight Doors Distillery. Waar we die rondleiding. rondleiding hebben gehad van die jongen. De whiskyproeverij hadden we. Whiskyproeverij. En wij vonden deze wel heel lekker. We gaan er nog eens proeven. Proost. Lekker. Dat is 1 hè. Die is van mij. Lacrosse uit Schijndel. Zo hoor. Ja, daar fietsen we al jaren met veel plezier mee, zeg. Goed verdiening. Vorig jaar eigenlijk helemaal niet gefietst op deze fietsjes. Vanwege Schotland aanbevolen om daar niet te fietsen. Moet je allemaal links rijden. Zijn de reisleiders. En we zitten nu in Portugal. Iedereen rijdt rechts. We fietsen een hele mooie route. Deze molen, de Moinho de Vento, bij het plaatsje Ouriaxere. Prachtig. Dit zijn visvijvers. En hier zijn we bij de haven van Lagos, een jachthaven aan de monding van de rivier de Bensfrim. 462 ligplaatsen. De route, vooral het eerste gedeelte, is prachtig. Hier heb je de molen, dat is daar, langs het viswater. Dan komen we bij de haven van Lagos, dat is hier. En zo weer terug. Vrijdag 13 maart, vrijdag de 13e. Je zou eigenlijk je bed niet uit moeten komen. We hebben het toch gedaan. We hebben onze fietsjes gepakt. Onze lacrosse fietsjes. En we zijn lekker gaan fietsen op een route die al bekend was van Komoot. En de wind is koud. Dus we zitten lekker in ons campertje. We hebben uitstekend gegeten, Tom. Procureur was het, hè? Mensen, procureur eten in de camper. Niemand doet dat, wij doen dat wel. Tel aan toe.
procureur. Het was heerlijk. Lekker glaasje wijn erbij, van de streek. En ja, morgen zien we weer verder. Misschien morgen weer een stukje fietsen. Misschien geocachen. Geocachen. Maar we hebben ook nog een overmorgen, we hebben nog de tijd, hè? Ja, zeker. Dus, in ons volgende filmpje gaan we inderdaad geocaches zoeken. Er zit wel een sneetje onder zijn bug. En natuurlijk gaan we ook weer fietsen, maar ook kijken naar dit potje Bikepolo.